Vrijdagavond was het weer zover bij de mestzinger, waar de spanning steeg en maskers vielen. De koala betrad het podium met andere mysterieuze figuren zoals de magier, de toffe peer, de uil, de ijsbeer en het nijlpaard. Helaas namen we afscheid van twee karakters, waaronder de koala. De koala, gehuld in mysterie, vertolkte het nummer Baby van Justin Bieber. Monika Geuze, een van de juryleden, was compleet verrast en genoot intens van het optreden. Dit is echt het beste van het hele seizoen, niet alleen vanwege het nummer, deelde ze enthousiast. Ze had een vermoeden dat de mokro-mafia-acteur Walid Benbarek zich schuilhield achter het kostuum. De onthulling bracht Monika's voorspelling tot leven, en ze kon haar verbazing nauwelijks verbergen. Gerard Joling dacht aanvankelijk aan Donnie Roelvink, terwijl Carlo dacht aan Ferry Doedens. Eerder had Ruben Nicolai Monika nog geplaagd omdat ze nog niets correct had geraden. De spanning en verrassingen blijven hoog tijdens de Masked Singer.